Yes, en we zijn er weer. En je weet waar we soms zijn. Dan kan je soms technische problemen hebben. Maar die technische problemen zijn er om opgelost te worden. Ja, zoals u weet, dan zijn we hier zo te... je kan het sportveld toekomst. Jong sportveld. En Paquito, misschien naar deze kant hoor. Een beetje naar de rechterzijde, ja, hier zo. Paquito, je hebt ervoor gekozen om de mensen hier, of de jonge Surinamers te supporten. Van waar dit initiatief? Dus ik was op Sanderij. Dan kom ik aan Mandra en Mario. Omdat ik mij snap kami altijd. En omdat ik mensen maar actie baf oud politiek. Ze zijn gekomen hier op toekomst. Ze hebben beloofd. Anderen zijn met een meetbaan gekomen. De man meten walo sani. Dan Lucas en dan zit ik eigenlijk als aan die zie. En dan begin zelf doen. Ja. Kijk wat die kinderen en kijk wat die mensen vandaag doen. De mij pleit op het veld. A eenheid de. En mijn collega eenheid sa de jaso sa me firi. Is na als hem eenheid zou bij 4 jaar geleden tak une lukura sa had. Ja. So, een initiatief eigenlijk van mij a big up naar Mario sa benader me en hij aan mijn toekomst ook toe. En van daaruit met qua calculatie even en op money. Sabi? Maar het gaat niet om het geld. Het gaat om wat doen wij voor de toekomst, wat doen wij voor de kinderen, wat doen we voor de volwassenen. Een bezigheid dat nodig is. Isabi toch? En op een moment die zie, mi vier sweetie tak toch mi man big up de toekomst ja zo. Ja, vele mensen vragen zich af, Asandis ano, omdat dadelijk isabi toch propaganda, dus je begint zoekoesting, et cetera, of moeten ze het anders verwoorden? Hoe men het wil verwoorden, daaraan ga ik niet. Er zijn verschillende sociale projecten dat ik na de verkiezingen doe, voor de verkiezingen, tijdens de verkiezingen. Dus het is gewoon dat iets dat ik doe. Zoals u weet ben ik ook de voorzitter van Stichting Charity for One Life. Dit is iets dat ik doe. En als ik niet was benaderd, zou ik niet weten dat er een veld hier zou zijn. Want hier was vroeger eerst bos. Ja. En daarna werd het niet onderhouden. En ik heb net vernomen dat scholieren hier zelf kwamen gimmen. Dus nu kunnen ze weer gimmen. Weet je, maar ik ga je eerlijk zeggen, ik heb het niet alleen gedaan. Ik heb het gedaan met elk persoon dat u hier ziet. Iedereen heeft een handje geholpen. Met een kruiwagen en wat crimineri. Hier heb je Yandi, nou ook af me. Yandi, ja. Yandi Broskota hier project Ewang. Weet je, en if na de Sanwetaan booster voor je Makandra. Zoals je ziet heb je verschillende bevolkingsgroepen hier op het veld. Toch? Une luka hard. Luk sa de mij doe Januno, de mij body. Iedereen heeft geld bij elkaar gezet, dat eenheid de. En als wij als jongeren, ja toch, als wij als jongeren, of sma sa, lek van Medina politiek, if mi nou een voorbeeld nono de. Dat weet je wat we moeten het samen doen. Om power Makandra, om backup Makandra. Gaat Suriname beter worden. Wij moeten het voorbeeld geven. Dus mi big up alle de manja, isabi toch, dat toch de ma op een boomveld. En dat de ma moest lopen Makandra, lek van de ma lopen Makandra. Dat eenheid ja grof was aan samen ja zo, nou was aan samen lobby. Dus aan had ik met power de ma, mi sponsor de ma. Maar je weet, je hebt te maken op een gegeven moment met onderhoud. Hoe zit dat precies? Heb je gewoon gedoneerd of zeg je ook, luister, je gaat het blijven onderhouden, je gaat op zoek naar sponsoren. Hoe ga je dat aanpakken? Of tenminste, wat hebben jullie besloten samen met de mensen hier? Om de 2 weken ga ik hier voor ze onderhouden. Dat neem ik wel op mee. Want zoveel werk is het ook alweer niet. Kijk, mensen doen als dat ding zo'n groot ding is. Maar als alle koppen bij elkaar komen, dan zijn je wakker. Dus om de 2 weken, manga ja die jaso, of if mi no de ja die jaso ook toe. Allemaal onderhoud ja. Weet je, het is gewoon onderhoud, eenheid, biggie natuurlijk. En ik dus mag niet lukken van dus mij gaan niet. Ja. Ben je al op het veld gegaan hier zo in de buurt? Oh no. Met pro? No, dat is politiek me voeren ja. Oh, dit is dat gewoon you? Ik ben benaderd geworden, isabi toch? Zoals je weet ben ik bezig met mijn rechtszaak, dus mijn focus is even daarop. Maar ik ben benaderd geworden en de tijd met ik Paquito min sap zei want sma ik kon je beloof. Ja. Je toch en ik kon Lucas aan, ik tak ook kost van sani. Maar liever dat. Isabi temino de moro dat toch mi doen aan boen sani. Ja. En hoe zit het zelfs Tapaveld, Otegho Tapaveld, want je tak net, je bent bezig met je rechtszaak. Heeft je rechtszaak te maken met op het veld gaan?
Best wel, je hebt je mentale rust nodig. Je hebt vergaderingen dat je moet gaan. En no de familie. Ik denk midden juni zo. Want we zitten ook wel lang een beetje goed op het veld. Maar vanaf midden... Ja, iedereen is al op het veld. Ja. NDP is op het veld. Gisteren was ik nog bij NPS. Ja. VHP is al op het veld. Ja. ABOP is al op het veld. Eigenlijk de 4 grootste politieke partijen zijn al op het veld. In Amunja, zo na 25 mei. Abraham de Amanya. Weet je, en op 25 mei hebben we gezien Asane Lounge naar Percaya Lehoer, Asane Lounge naar VHP. NPS is ietsje volgens mij achterin. Het is 27 of 28. Kote uno een lounge. Luku te meko na meko le kwam bom. Mino atak tak furu. Te proe konte PRO ko na le kwam bom. Kone kof tak furu. Te we ko na applicatie tak ano de chichi tenti tes mij vergader. Ja. Te we ko na le kwam bom na Hervelja Westbank. Isabi toch? En this lazy, mi kiezen ervoor, nogmaals aan de politiek, mi comport toekomst. En zo ben ik ook kijken andere weken. Luku sa mi kan doen. If mi no man. Maar ik strana maar ik libis ma fasi. Dan moet luku pe mi kayepi. Ja, je bent hier zo, ik denk niet dat je bent hier zo als individu, als Paquito, niet als politieke partij. Maar je begreep dat de mensen met hun problemen naar je toe komen, toch? De maar ik kon tegen dat ik op zo'n probleem net. Ja. Dan maar ik begin ik batak luku no asan zou abja zo adak. Asan sne roko yere want dat je alleen fado. Weet je, toch zijn de problemen sa je hier voor des majaso. Luku, ik heb hier schoongemaakt. Agotron na jamiko krimeng. Ja. A vuil ophaal. A onderhoud voor de gotro. Toch? Wat tegen je na toekomst, mijn is criminaliteit jere. Ja. Sorry. De missie aan toekomst, missie tak één half op. Toch? Er moet onderhouden worden. Kijk, je mag rondom kijken, er is geen enkel ton. Dus maar een krimpressie, maar dus maar een put ton naar de pressie. Begrijp je me? Dus de mensen van de toekomst willen een gezonde milieu hebben, een gezond milieu. En zoals je hier ziet, hebben we het geprobeerd om schoon te houden. Dus that's it. Voor de rest na alles aan je maar abi. Altijd zit hij af naar kedang aan het. Ja. Nee, duidelijk. Wat is je boodschap tot slot naar de jeugd toe? Kolop Makandra, laten wij niet de voetstappen volgen van oude mensen die het slecht voorbeeld hebben gegeven. Het goede mogen we overnemen, maar het slecht voorbeeld mogen ze houden. Er zijn ook heel wat jongeren die geen donatie, maar een voorbeeld willen geven, maar ze krijgen de kans niet. En ik wil iedereen benaderen en iedereen motiveren. Laten we elkaar helpen waar we elkaar kunnen helpen. En Suriname eerst dan de rest. Suriname eerst dan de rest. Ik zou zeggen, thumbs up. Van mijn mening persoonlijk vind ik dat de sansie luku politiek. Net hoe je, want ik heb het daarnet ook gezegd. Ja. Als een politiek bedrijf, als iets gedaan moet worden, moet het gewoon gedaan worden. En if naar bedrijfsleven moest leveren aan bijdragen, dan moeten ze dat doen. Ik had iemand hier zo sabi want takwan san ko luko de ma disere. Luko er zijn nog een paar mensen hier zo. Isabi to fa waka plan mang misitak ikong veld netjes 145. Wat is nou Mario? Jij bent de bekende Mario. No. De politieke partijen ga je opzoeken. Namaja benader meer hè? Namaja benader. En waarom heb je Paquito expliciet benaderd? Kijk hier. Eigenlijk misdrijf no danga politiek. Maar in het leven ga je een stap moeten nemen. Is dat wat? En mi komita mana uroko presinami. En mi sora matak luku no. A blok fu mi luku ome mai kombolo fu mesani. Maar te demandoro pe demandoro ba de mai vergitu. Ko power wa yong boy le kusrefi u power man dat u kashilek u kadoro wan presi. Maar om even de mij kobaloof, ja wogi die so gi dat wogi so. Mi no one next to me. Mi esuku gi de chinfu mi sakona baka gi de me suku. Dus mi wan dus sami no maka me in alibi fa alibi ego so fanya mi no wan de chief mi maka de sandat me. Dus ama konja ama no doe uit politiek money, ama doe uit ama eigen zak. En ik ben trots op hem en ja. Dat is het mina. Tum si pure taki de man taki. Of voor jou man taki. De man taki lang ataki ne furu bari. Dus wo shata tori ko. No, maar dus dat vast van je taki mi aba gevoel tak ine bribi moro ina europolitiek. No. Zijn de sa de mai du. Luku verkiezingen doro, de mai longe mek propaganda. Zijn de voorheen de man do sa dem do. De boy grof op het veld nou. No de mai ala sei de go.
Maar ja, de no maar kong. Wat Oké. no af de no maar veel misting. Ja, maar kan je zeggen dat desma voor de achtergestelde buurten de maneluku de ma aiko openunu de sa de ma edu? Motegi elk. Misschien wij mensen zijn verrassend. We zijn verraders. Is dat wat toch? We verraden. Pe u denk je tak ai amatak amabo sete bena somende mine karmane maar de matak do sete bena somende de ma kisu tok ya trasma ete sa de mai go kisi kana ma chawan paki ali sigi desma da desma estem batak hey ama chawan paki ali sigi mi ngodos mo potenga mabaka terwijl ama kisu fugo moro dipi ina problem so dekba dus dat ne rappa. Enough respect. Je kan zeggen dat je succes hebt geboekt door eigenlijk connect naar Pakito en dit hebt kunnen doen. Anomi masragado edwe orokoto sumanami ma masragado o chawa yo istas ma kontapi pasifu du samus du dus wo bigi gado Nama 100. Thank you. Bas Mario. Suma apa di sini? Apa di sini? Suma di sini. Oh, di sini. Oké. We zien ook een heer op ietsje oudere leeftijd. Weet je, hoe voelt het aan dat u de kinderen nu ziet genieten op een sportveld bij de mannen? Ja, bij sportveld nog ben dit. Nou, ik vind het een goed initiatief van Pakido. Dat is een bijdrage heeft geleverd. Kijk, er zijn, wat ik net heb vernomen, dat men vele politieke organisaties heeft benaderd en niemand heeft wat kunnen doen of heeft wat gedaan. Ja. En hij heeft een initiatief genomen en heeft wat gedaan. Ik vind het echt, ik ben trots op hem. Ja. Ik ben trots op hem. En als jongeling zeg je, we moeten naar een nieuwe generatie of blijven we bij de oude politiek? Of moeten de nieuwe jongens in de oude politiek gewoon? Kijk, er zijn heel veel vraagstukken naar jongeren binnen de politiek. En de technologie vraagt dat ook. Ja. De oudere politiek, ze denken anders dan de jongeren. De jongeren hebben een betere beeld van wat er moet gebeuren. Dus ik ben voorstander voor vernieuwing in de politiek, verjonging in de politiek. De oude politiek spreekt niet meer. Ze komen alleen maar met beloftes en het blijft daarbij. Ja, maar denk je dat de Surinaamse gemeenschap dat doorheeft? Of blijven ze nog hangen bij de oude politiek? De bewegingen die ik de laatste paar dagen, de laatste paar maanden heb gezien, denk ik dat men ook nu wel een beetje bewuster is geworden. Men is bewuster geworden. Kijk, binnen de NPS zie je die verjonging, dat er een verjonging ook daaraan komt. Maar, er is ook een maar. Ze moeten zich niet gaan laten misbruiken door de oude politiek. Want soms heeft de oude politiek de jongeren nodig om hun doelen te bereiken. Wanneer ze hun doelen al hebben bereikt, dan blijft het gewoon daarbij. Wat is je boodschap tot slot naar de jeugd toe? Be positief. Sta achter het vernieuwing. Sta achter de jongeren die in de politiek zijn. Geef ze de kans. Geef ze de kans om hun kunnen te tonen. Ja, nee, duidelijk. Thank you. En we zien een heel bekende heer hier. En als u... Bukak, misschien kan je aan deze kant. Toch? En wie niet weet, Bukaman na Amansa eerste uur leveren een grandioze bijdrage aan Kulturu TV. En zo noemen hem de VHP hier, maar bij ons moet ik eerder bij politiek tori net taki we tak kondre tori. En dat Kulturu TV nu zo groot is en je jere apoku Kulturu TV. Pe años unele. Ja, is Kulturu TV. Want bribi dai say mama. Ja. Ja man, duidelijk Bukaman. Ik wil je bedanken, Isabi toch vanuit een plek die zie, omdat een bijdrage zou je liever naar een tune. Weet je, die mensen voelen zo lekker en dan heb je volgens mij nog een andere tune about Suriname. Ja, Dus hoeveel tracks in totaal? Ik heb in totaal, ja, goeiedag kijkers, luisteraars. Ja, Bukaman. Ik heb in totaal 6 tot 7 tracks met Kulturu, waarvan 2 niet echt uit zijn gekomen. Ja. Nee, duidelijk. Hey Bukaman, jij bent een van de mensen, ik weet dat je je hart op de juiste plek hebt. De ego about, hoe noem je het ook alweer, straatbetegel, heb ik het goed? Straatbetegel en et cetera. En soms kies heel wat negatief nieuws ook toe en soms heel wat positief nieuws. Maar vandaag gaan we het hebben over de positieve dingen, omdat de negatief zijn, dus aan het heeft zakba. Weet je, en tapa negatief, dan moet je gewoon gaan herstellen. Isabi, wat ik hier zie is iets positiefs. Isabi toch, als Sportveld City, en je nou af de massa altijd te me volgen de interview. Je tageren nou, als een nego, suma nanga suma, als een gemeenschap moest komen goed uit een bus. Hoe voelt het aan dat je dit ziet? Ja, misere fi mi de vaak, ja, en misschien tak desnij struggle tapaveld.
we kon soms de mij koluku om een soort mij probeer gides maar wa handje gidja na a bijdrage aan mooi. Want ik had er even wanneer we suma kongi na a birti moest vena a blessie ving. A birti moest maar niet ving. En ik go nanga suma chara anu. Wis na alama wan duwasan me kasan go moro snel. Asane moro, schwitei moro, firi wat wis verder eko. We blijven broed. Ik blijf Suriname en voor Suriname. Ja, klopt helemaal. En jij bent zelfs ook van toekomst, hè? Ja, mi rol lang aan de toekomst. Mi nou een buurtman. Als je tak de maar sap mi vaker in bepaalde buurten. Is dat beter? En toekomst sap mi zo een beetje. Dus met de javoeren, me volgen. If er nog misschien van de bon kasanti, mi psa misschien de met dat oké mooi tori. Dus mi lom zat de koluku van de geniet. Ja, jij bent een van de mensen die ook een beetje macht heeft. Toch? Als ik het zo zeg, ide dichtbij apatu, zei Kahori. Isabi toch? Ga jij ook Yukong Yushi, isabi yo tak nanga de ma ook tutak ere, uli verwampje bijdrage jaswere, luko pakito duwan sanikba, hoe zit wat omheining of hoe zit wat speeltuin, wat glijbaan of isabi? Kan je dat voor de mensen doen? Oké, met mag, over mag gesproken. Isap mag nou een heer soort. Ja, dus dicht bij apatu. Ja, midden kroos bij apatu, maar apatu isabi aan apatu. If na president we kar patu, dan midden wel is dat midden dicht bij. Dat bedoel je? Ja toch? Oké, dat. De sanjana sa upak aan en meer tak na pakito no dus. Maar special big up gamang, isabi toch? Na dat na bedoel je juist, want lek fai actie we kon ja soms de maf always ref coach kafel is ap kafel ja de mai do asan in roko juridis nanga bonsani de sap kafel ja apwa eigena de mai beheren soms de lek fa amoy so kan de tamara truck correct ape wat eigena ref mek de bigi truck ferret ape ja ik begrijp dat. Dus ala de san dat we check voor suko mbogia santi wel maar tamara katak ja santi van udu baka dus we moeten communiceren naar de eigenaar naar sawe set gides wat we be ko check so we say en isap meestal san naar lanti e dul langa if you sa i missing if me bijvoorbeeld missing me go me bij kan de wat 30 kub santi snel maar im abentu isabi dus alama saman doa anu we briti maar en bij die sadame du wa oproep na lanti direct tak lukuja if want ramaman unu lek lanti musmantu umma wakana ala de birti sa abde sanja fanu da we sedde ja dat na mi boodschap voor die mi de crossbay na patu gide maar wat soms je de crossbay maar as an na vier hoek en prati na kruis na fo ukude im sapsot ukide kuidora ajuiste pad. Ja man, richting a verkiezing dadelijk na hot fire tapaveld, isabi propaganda tapapodium, sabi sanotaki, de matak torogi, de mataki wotakem chingro fudogo diki ini bella. Ja toch, chawalosot sankadoro. Wat is je boodschap naar al de politieke leiders, de jonge leiders sa otek go tapapodium dadelijk tak jere asana sportiviteit. Oké, eenheid vooral. Isabi to want luku, we draait of keer. Itak mi de na patu, me si de man tu. Van de mij is don prisiri, dat unu jalek maar sam stem gide man. Dat we fight aan ons refi, isabi to. Dus als aan laat me wan, mek de man te kwam voorbeeld naar jeugdtide. A jeugdtide de zo, omdat de meeste van de tienerouders, de no arki de maar de manotek ten voet de op. De eerlijk, taki, vooral in een zwarte gemeenschap. Je shan na Facebook toe. Nengre hal nengre neer, nengre hal hun distani neer, nengre hal alhasan na nengre sa negatief bijna. Dat mek te weten dat ik op bepaalde sari. Me jere voeren over nieuwe politiek. Het is leuk, maar hoe leer ik de bigiwan? En dus wat we wat modder, wat we wat toko na sem san say te kayuk no de not ik opleiden de padanga de ma. Want we zien pa be kwai. Maar if ik tembe te ki futak na ngai chifu eno kan kolek you. Asambo ambo moro lolo dus. Ik hou van nieuwe politiek. VAP heeft ook nieuwe gezichten, NPS. Nieuwe politiek wil niet zeggen nieuwe varianten toch? Ja toch, nieuwe politiek wil niet per se zeggen nieuwe partij. Ja, het kan ook zijn dat naar nieuwelingen in een politieke partij. Oké, dat co-power schreef in dat allemaal zeggen pas in de politiek. Met propaganda nog voor tegen. We zien dat NDP, we zien dat ABOP, we zien dat NPS. Maar je ziet dat je een jong man dat we gaan voor nieuwe politiek toch. Power man in een partij samen die. No go haal nelek feit dat in een bombol. No, anom de bombol, am de lobby. Am de alas masabitaki.
Dis na apisi politiek, pema wan hal des refner. Te putak nieuwe politiek, voor verandering. Hoe gaan lobby in de politiek. Ja, toch? No, maar duidelijke taal hier van Bukaman. En met zijn mooie woorden gaan we dit interview afsluiten. Waar we hier zo waren. De toekomst ja, dus maar ik geniet voor sportveld. Ze gaan hier koken. De mogen wel sani. Wij gaan naar een ander item. Blijft u ons volgen. Want zo meteen, als ik het goed heb, hebben we een ander item van een sportveld. En dit is zo'n sport aan het hè. Dus, maar ja, het is ook onderdeel van een land. En laten we dit alles koesteren. Isabi, met een politiek luku of het bedrijfsleven. Tak, ja, want kinky sakong. Alson Sanayong is signing out. Ja, dus attack moet worden terug. Laat wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan is. De corruptieschandaal is stapelen zich. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is je vaderland. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Kulturu TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Kulturu TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 7249402. Kulturu TV, Suriname, altijd dichtbij.